the Lord Jehovah has spoken with me. De Heere Jehovah heeft met mij gesproken. July 20th, 2025, Dus 20 juli 2025. the Lord has shown me another collision that's about to take place up above the sky. Toen liet de Heere mij nog een botsing zien die boven ging plaatsvinden in de lucht. And this time En around, deze keer. one star is coming from this side, another one is coming in the opposite direction. But when they collide, it seems to me there are three. This time there is a collision involving three, which is quite amazing. Dit keer komt er It één. looks like there are three. But by the time they are about to collide, I see as if there are three. And then when they collide, a piece of it breaks and comes and falls into the ocean. It looks like this direction, maybe Pacific Ocean. A piece falls into the ocean and splashes the water like this. So I have details. Dit keer dan komt er een ster van de ene kant en eentje van de andere kant. En het lijken wel 3 sterren die met elkaar botsen. En dit keer valt er een stuk in de zee. Het lijkt wel de Stille Oceaan. Dat weten we niet. Maar dit is wat er staat te gebeuren. July 20th, 2025, just a few days ago. 20 juli 2025, een paar dagen terug. And he showed me the collision, and then a piece came and fell in the ocean this direction. En hij liet mij het zien en er kwam een stuk dat viel in de oceaan. In deze kant uit. And splashed the water. En het water spatte omhoog.